Wat men graag wil, en wat misschien een jaar lien koe, dat kan best mogelijk zijn dat het tot 3 maanden of een jaar net meer mogelijk is. Dus wat dat betreft kan de markt toch wel eens een dreun krijgen. Bouw- en ondernemersbedrijven zitten er flink mee aan. Troch de hege gasprijzen binnen dakpannen haast net te krijgen en razend duur. Daarmee dreig je bouwprojecten tot stilstand te komen. En dat wiels de wenningmerk onder druk zit. Een zwargelijke ontwikkeling erkennen ze ook bij ondernemersmaatschappij Jellema in Dokkum. Wij merken dat wij toch dat de prijzen zo stijgen. Dat onze prijzen bij de werken voor ondernemer omheen gaan. En dat het voor opdrachtgevers soms ook wel een drempel wezen kan. Van starten we nou wel dit project of maar weer wacht je tot er weer meer rust in de merk is. Wat hem minder zwaar gemaakt is in handel is dakpannenverkeerper Remmel de Graaf van Noordburgum. Hij had een flinke varie 200 pannen te lezen. Dat hij nog wel even mij vooruit kan. Nou, kunnen we op korte termijn dan haast net leveren. Dan is de restauratie, dit loopt dan weer een beetje aan. Of $100 aan. Want we kunnen op het moment het gebruikte spul heel goed kwijt. Er komen vooral particuliere klanten bij de Graaf. Maar hij merkt dat ondernemers die regel naar je pannen komen kennen, de Graaf hield iets beter weten te vinden. De ondernemer die had weinig tijd om te winkelen in huis staan. Dat we door die nog, die zei gewoon zijn eigenaar. En dat wat gebeuren moet, show je zelf even naar mijn dakpan. Voor eerst binnen de dakpan nog leefbaar. En gewoon bedrijven kunnen nog een paar maanden met haar varie vooruit. Maar na de crisis wordt dat heel onwis. Boppen dat kunnen de dakpannenleveranciers elk moment haar prijzen weer omheen smieten. Ik ben in ieder geval gewend een man, een woord. En meestal dan ook nog goed op papier. En dat er samen, dat samen wezen kan, ja, dat jouwt dus wel een protozekerheid.